aan de haven van Cartagena in Colombia. Dit havenbezoek stond in het teken van het voorbereiden van gezamenlijke maritieme oefeningen en daarmee het versterken van de samenwerking op het gebied van veiligheid in de Caribische regio. Het Nederlandse marineschip Zijner Majesteits Groningen en het Colombiaanse marineschip ARC Victoria verlieten op donderdag 21 september gezamenlijk de haven van Cartagena. De twee schepen hebben op open zee maritieme oefeningen uitgevoerd, zoals het testen van basiscommunicatievaardigheden en manoeuvreeroefeningen. Het is voor het eerst sinds lange tijd dat de Nederlands en Colombiaans marineschip zo intensief met elkaar opereren. De commandant der zeemacht in het Caribisch gebied, commandeur Walter Hansen, organiseerde voorafgaand aan de oefening een receptie aan boord van het patrouilleschip. De gasten vormden een divers gezelschap, afkomstig van zowel de Colombiaanse marine, lokale autoriteiten en bedrijven, als vertegenwoordigers van het Nederlandse bedrijfsleven en de Nederlandse gemeenschap in Cartagena. Daarnaast maakte commandeur Hansen kennis met de bemanning van het stationsschip. Colombia is een belangrijke veiligheidspartner van het Koninkrijk der Nederlanden in het Caribisch gebied. Grensoverschrijdende criminaliteit, waaronder drugsmokkel, heeft een zeer destabiliserende en ondermijnende werking op landen in het Caribisch gebied. Intensieve samenwerking tussen Colombia en het Koninkrijk der Nederlanden draagt bij aan de bevordering van de internationale veiligheid en stabiliteit in de regio, een van de 3 hoofdtaken van Defensie.